Nou, dat klopt goed. En dat gaat er nogal heftig aan toe dan. Maar goed, ik ben benieuwd of we die heftigheid ook in de dans terug kunnen zien. Hier zijn de mooie Alice en Andy. Nou, in het kanariegeel kan ik alleen maar zeggen, kan hij? Nou, kan hij wel of kan hij niet? Hoe voel je zelf dat hij ging? Beetje mis, helemaal van de eerste show, moet ik eerlijk toegeven. Ja. Maar je hebt wel enorm je best gedaan. Ik ga het eens even vragen aan Jody. Jody, wat vond je hiervan? Ja, Andy, jij bent, net wat ik tegen Jarno ook zei, je geen entertainer. En daarom vind ik het extra knap dat je deze uitdaging aangaat. Je mag wel voor geklapt worden, hè? Absoluut. Dat vind ik heel netjes en... Het enige is wat ik wel een beetje mis, is passie in die kuur. Een beetje vlammen. Echt een beetje pit. En dat is het enige wat ik een beetje mis. En je hebt wel een overstapje andere kant op gedaan. Links, rechts, was netjes. Maar misschien voor volgende week ook nog wat meer alleen schaatsen. Dat zou te gek zijn. Nog beter doen. Wat ik me nou afvraag, hè, jullie voetballers onder elkaar, want je bent ook een ex-voetballer, zijn altijd zo enorm sympathiek onder elkaar. Nou las ik vanmorgen een artikel in het Algemeen Dagblad, dat die Van Hanegem jou een enorme... lelijke afzeiken gaf. Wat doet je dat ook nog wat? Als je dan hier moet schaatsen, je denkt, verdorie, het zit me toch niet lekker? In Amsterdam zeggen we, hij moet niet zo zeiken. Heel goed. Nou ja, ik denk, gooi me even in de punten graag van Maurice. Ja, dankzij de mooie opening, de correcte zweefstand met je been in de juiste hoek en je eerste lift, een voldoende, een 6. Nou, dat is een mooi cijfer. Patricia. Ja, dat zeggen we in Rotterdam ook hoor, niet zo zeiken. Dus het is niet alleen Amsterdams. Maar ik vond het een beetje, mag ik even zeggen dat ik verwacht alsmaar meer van je, want je bent toch een sportman. Ik vind het zo voorzichtig. Ja, klopt ook. Kan maar je me de volgende keer wat meer geven? Gast. Voorzichtig. Gast, ja, ik vond het erg voorzichtig. Heb je het wel eens met de voetballer gedaan dan? Nee. Nee, geschaatst bedoel ik. Ja, nee. Dat is niet makkelijk hoor, als je die sport gewend bent. Ja, dat is moeilijk hè. Het is een hele andere techniek. Maar je cijfer graag, schat. Ja, jij zit te zeuren tegen mij. 7. Dankjewel. Top. Een 7. Oké, Martine. Ja, de concurrentie is erg hoog vanavond. Het niveau ligt erg hoog. Ja, ik kan er niks meer dan een 4 van maken. Abba. En Jody? Ja, je bent absoluut geen degradatiekandidaat, vind ik. Want je hebt gewoon goed geschaatst en voor jou kunnen. Dus ik geef een 7. Oké, nou, dat is een mooi cijfer. We gaan even naar het gemiddelde. En ik kan het al een beetje uitrekken, het is gewoon een 6, dus het is een dikke voldoende, dat lijkt me helemaal niet slecht. En we kijken naar het scorebord en dan zien we dat Andy en Alice, die gaan naar een 8e plaats. Kan nog van alles gebeuren.